De waarman, de landbouwer en de recreant. Het binnen drie kanten dat het waar invloed op had. Waar dat deze mannen extreem warm is. Het is natuurlijk wel aan de ene kant verontrustend, want het gaat net zo. Wij gaan het 10 graden boven de gewone temperatuur uitkomen. En dat is dus net gewoon, maar zal heel iets vaker voorkomen. Voor gewoon landbouwproducten als siepels, bieten en wattels is droege groen dat rein opvalt funest. Ja, dan groeien ze net goed, dus dan krijg je net een soort productie, een soort kilo's. Je kiest zien van die groen die is hier dicht. Dit is een dikke kluiterworm. En daar kan die biet, zoals deze is dit, en dan kiest ik zien je missengozen die hadden net terheen groeien kunnen. Op orenplakken is er een joeghei-stemming. In het Iepenloft-zwembad van Wietmassen hellen ze nou al records. Nou, heel uniek. En dat in mei. We hebben het gevoel alsof het juli is. Alsof het de zomervakantie al begonnen is. Ja, fantastisch. Een droomstart. De 10.000ste klant is al lang passeerd. Zo had dit waar verskate kanten. De extreme buien bij Gelieks. We hebben het al rond de dagen, jongens. Zuid-Nederland, België, Frankrijk. Zwierenbuien. En dat vreeg het aanpassing. Want boetenbaden bij Gelieks binnen een spjalt in de Heerberg. Nee, dat is echt een schande. Dat is echt jammer. En de boer moet ook omdenken. Ja, als je een goed varken hebben. De afwatering moet goed wezen dat je met hoosbuien het water zo gauw mogelijk afvoeren kan. Daar eindbesluit nog één voordeel. Vleeren naar de zinnen, dat is echt net meer nedig. Wij hebben hier in Friesland misschien nog wel het meest stabiele waartype de komende zomer. Een prachtige provincie. We staan net voor niks op nummer 3. En mooi waar gaat het goed.